Presidente di Eerste e Tweede Kamer di Hollanda dapat din bisita di introduksyon sa gabinete Mike Eman II. Prime Minister Mike Eman recebi bisita sa momento importante di presidente na di Eerste e Tweede Kamer Hollandes. De delegatie liderada Ankie Broekers-Knol, president di Eerste Kamer, en Anoushka van Miltenburg di Tweede Kamer, ayagad in companhia di Dr. Anders Marisol Lopez-Trop, co-accompagnanang después kunanda di bisita na Parlamento di Aruba. Heel open en buitengewoon hartelijk. Hij heeft gesproken over de mogelijkheden van Aruba en hoe enthousiast Aruba naar de toekomst werkt. En ik heb het ook gehad dat ik het belangrijk vind, en ook met mijn collega Anoushka van Miltenburg, over de cohesie in het Koninkrijk. Dus daar hebben we het over gehad. Het is heel open en eerlijk en vriendelijk. En ik denk dat het bijdraagt aan meer begrip voor elkaar in het Koninkrijk. En dat is ook de bedoeling van dit bezoek. We hebben het in zijn algemeenheid gehad over hoe kun je in het Koninkrijk meer begrip hebben voor elkaar. En dat het niet altijd makkelijk is als je zo ver uit elkaar ligt om en de tijd te nemen om goed naar elkaars argumenten te luisteren. We zijn bij de gouverneur op bezoek geweest, voorzitter van de Staten. We hebben een ontmoeting met een aantal statenleden gehad. Nu de minister-president. We proberen ook nog een beetje een indruk te krijgen van het eiland. Zometeen met een rotrit. En eerder hadden we al een wandeling door de stad. Langs wat monumenten. Dus het is echt een bliksembezoek. Maar ik probeer wel een beetje een compleet beeld te krijgen van Aruba. En volgens mij lukt dat aardig.